Ja, dan wordt het veel. Wir haben noch keine Zeit. Tust du mir noch Zeit? What are you Papa, Mama, dennoch ist es in der Sache. En daarom de Verenigde Wonen helpt een dokter van Badvliegen. Wat had je in het hebben? Ik kon niet op een weer zijn. Ik kon met vrede aan en ik zei niet dat ik niet gedaan. Maar dat je ook. In de dokter wat de mensen verlangen in de kolonie van zin af. Wat ze via kunnen zwaar dan verlangen. Want in de dokter zei Je zal de woorden vandaag komen. Schau doch mal den Konvoi. Ja, kijk, je gaat in een duim mensen die vragen doen nou China. Dat is gewoon al weet ik geen afval. Por favor. Por favor, la audiencia, vamos. Había un perrazo, hay casi. ¿Dónde mi churrasco? Ay, yo sí le tengo miedo. Vámonos, señores. A las 12 un churrasco, mi casa, todo invitado. 12:30 a mi casa.